Het slap, ongeïnteresseerd. Als je zo betaald voetbal wil spelen, dan moet je wat anders gaan doen, vind ik. En Sagitt van Basten nog wel even terug. Nee, hij is net bepaald blied, maar de instelling en het spul van zijn ploeg. En broekt daarvoor pittige winnen. Ik vind de manier waarop wij vandaag ons hebben gekwalificeerd, vind ik bijna onacceptabel. Ja, er zijn nogal wat woorden, maar... Kun je daar een beetje vinden? Over de wedstrijd van vandaag kan ik me daar wel in vinden, ja, want ik vond het ook niet goed. En dan heeft hij het wel goed omschreven, denk ik. Ja, als we zo spelen in de play-offs, dan gaat het niet lukken, dat is duidelijk. De RW Heerenveen in de wedstrijd in Ajax of PSV vol fantastisch voetballen in. Dit is het in de wedstrijd ploegen uit het rochte rijtje Lisse. Zoals Juster tegen Roda JC. Onbegrijpelijk, Sagitt van Basten nog wel even terug. Is het dan futloos, inspiratieloos? Zijn dat dan woorden die bij u naar boven komen? Ja, klopt. Ja. Moet je je misschien zelfs wel schamen? Ja, dat zou je inderdaad wel goed kunnen afvragen, ja. In de topploegen speelt de ploeg goed. In de op papier mindere ploegen is het min en speelt het Heerenveen om nog maar wat krachttermen te broeken, arrogant. Of, zoals Van Basten het neemt... Ik denk dat ze het een beetje in een bol hebben gekregen misschien of zo. Althans, daar lijkt het op, want ik zou het anders ook niet kunnen verklaren. Er wordt op zich wel redelijk getraind. Maar als je dan zo'n wedstrijd vandaag ziet, met het gemak waar ze het veld mee in staan, het gemak waar ze zeg maar, de duels ingaan en hun man laten lopen of niet kort zitten, ja dat verbaast mij. Nee, maar merk je dat van voor de wedstrijd al? Dat er weinig inspiratie of inzet is? Of, nee, natuurlijk niet. Natuurlijk merk je dat niet. Iedereen wil ervoor gaan. Je weet dat je het in eigen handen hebt, dat je moet winnen. En dat hebben we ook geprobeerd. Alleen is dat vandaag niet gelukt en was het spel ook niet goed. Hebben de spelers daar zelf dan een verklaring voor? Je zou bijna zeggen, ze hebben zin in vakantie of zo? Ja, het lijkt er wel op, ja. Ik heb ook geen idee. Ik zal er morgen eens met ze over gaan praten. En dus is de vraag onder spelers als ze dit aast in de play-offs in FC Utrecht omdraaien kunnen. Maar nog steeds heb ik wel vertrouwen in dat wij donderdag en zondag gewoon goed mee kunnen doen in de play-offs. Maar wat baseer je dat op? Nou, dat baseer ik ook op de wedstrijd van vorige week tegen Utrecht, waarin je heel veel kansen krijgt, er niet de kansen afmaakt. En in de uitwedstrijd tegen Utrecht zijn we ook niet te veel mindere ploeg geweest. Dus, en dan is de play-offs weer een heel andere manier van spelen. Dan kan het echt alle kanten op. Om nog maar eens een cliché weer te gebruiken. Maar dat is echt zo. En dus ik denk dat we nog steeds kans hebben. Gaat dat tijdens de play-offs straks anders dan? Gaat het anders? Ja, dat moet wel. Als je nog iets wilt betekenen in die play-offs, dan moet het anders. Heeft deze ploeg karakter? Ja, die heeft karakter genoeg. We hebben een moeilijke periode gehad. We stonden met een punt boven de degradatieplaatsen. Dus als je ziet hoe dat we daaruit zijn geknokt en dat we toch nog play-offs hebben behaald met een gelukje weliswaar. Maar dan denk ik dat de ploeg wel genoeg karakter heeft. Ja. Ja, jullie hebben niet te hoog in je bol gekregen. Nee, waarom zouden we? We weten van waar we komen. We komen van heel ver. Alleen vandaag was het niet goed. De spelers kunnen vanzelfs moeilijk zitten dat ze er geen vertrouwen meer in hebben. Van Basten zien vertrouwen liek wel zakken naar het nulpunt. Als wij een klein beetje het niveau halen van vandaag, dan kunnen we het beter schriftelijk afdoen, denk ik. Want dat was echt zinloos. Dat besluit wonen we in deze reportage nog even waarom zijn op de reguliere competitie. Ja, ik wil nog even terugkijken naar het seizoen en zo, maar Eredivisie, maar heeft u daar nog zin in? Ik heb er geen zin in, nee. Nu niet. Doen we dan nog een keer, bedankt. Ja, okay.